Goedenavond, dames en heren, en welkom bij Koppen. In deze speciale aflevering gaan we over naar Nederland voor een reportage over Maria Swanenburg. Maria Catharina Swanenburg, een op het eerste zicht behulpzame vrouw uit het 19e eeuwse Leiden, ontpopte zich in enkele jaren tijd tot een van de meest beruchte seriemoordenaars uit Nederland. In deze reportage schetsen we een portret van Maria Swanenburg aan de hand van een opinie van een professor van de Universiteit van Gent en twee personen van het parket. Hoe kon een gewone vrouw een monster worden? Dit is Koppen. Maria Catharina Swanenburg werd op 9 september 1839 in Leiden geboren. Haar jeugd werd gekenmerkt door de armoede waar ze met haar broers en zussen in opgroeide. Het gezin Swanenburg moest regelmatig verhuizen omwille van het feit dat de ouders van Maria de huurlasten niet konden afbetalen. In 1868 trouwde ze op 18-jarige leeftijd met grofsmid Johannes van der Linde. Op het moment dat Maria Swanenburg trouwde met Johannes van der Linde, had ze al kinderen uit een vorige relatie. Met Johannes van der Linde kreeg ze nog eens 6 kinderen, waarvan er enkele stierven op jonge leeftijd aan kinderziekte. Maria stond in haar omgeving bekend als een warme moeder die klaar stond voor iedereen. Haar familie en vrienden noemden haar Goeie Mie. Na de feiten kreeg deze bijnaam een legubere bijklank. Rond 1880 sloeg Goeie Mie om nog onverklaarbare redenen aan het moorden. Vergiftiging blijkt voor haar het ideale middel om haar slachtoffers om het leven te brengen. Hoewel ze aanvankelijk enkele individuen in het verzorgingscentrum waar ze werkte ombracht, vermoordde ze later ook hele gezinnen. Zelfs haar eigen familie bleef niet gespaard. Zeer opvallend in deze zaak was dat Maria Swanenburg haar moorden niet beperkte tot buitenstaander, maar dat ze ook haar eigen familie vermoordde. Zo vermoordde ze op 31 mei 1881 haar schoonzus Cornelia. 2 weken daarna haar neef Willem en begin november de broer van Willem, Arend. Naar verluid heeft ze zelfs haar eigen ouders ook vergiftigd. Nog een opvallend aspect aan het dossier is, enkele dagen nadat de eerste persoon uit haar omgeving ziek werd, raadde Maria al haar kennissen aan om een begrafenisverzekering af te sluiten, waarbij zij dan de begunstigde zou zijn. De premies nam ze dan voor haar eigen rekening. Zonder medeweten van haar slachtoffers stoot ze daarnaast vaak ook nog bijkomende verzekeringen af, bij verschillende begrafenisfondsen. Wanneer de personen zouden overlijden, kreeg zij als premiebetaler het geld uitgekeerd. Dit was mogelijk omdat er in die tijd geen wet bestond tegen zulke overeenkomsten achter de rug van anderen. Gelukkig werd ze uiteindelijk gestopt. Wanneer in 1883 het hele gezin Frankhuizen wordt vergiftigd, krijgt de familielid argwaan en wordt er een arts bijgeroepen. Deze constateerde de vergiftiging en waarschuwde de politie. Op 15 december 1883 wordt Goeie Mie gearresteerd. Maandenlang heeft het uitgebreide vooronderzoek geduurd. Talloze mensen werden verhoord en 16 lijken werden opgegraven om vast te stellen of de overledenen door vergiftiging waren omgekomen. Uiteindelijk werd in alle stoffelijke overschotten arsenicum aangetroffen. Het gif arsenicum was het geliefkoosde wapen van Goeie Mie. Bij ons is dit hooggiftige goedje niet vrij verkrijgbaar. Hoe kreeg Maria Swanenburg het dan voor elkaar? De Goeie Mie vergiftigde haar slachtoffers met arsenicum. Dit voerde ze gewoon bij de koffie of deze bij het eten. En dat arsenicum, dat haalden ze bij de drogist, want het product opperment bevatte arsenicum. Het werd gebruikt als insecticide en dat bestond alleen uit witkalk en arsenicum. Maar in de tijd van de Goeie Mie werd dat nog met de hand gemengd en soms lag het arsenicum gewoon op de witkalk. Waardoor dat de Goeie Mie het er gewoon af kon scheppen en zo kwam ze aan haar vergif. De uitwerking van arsenicum is extreem giftig. Wanneer men in contact komt met het goedje, heeft het een verwoestend effect op het spijsverteringskanaal. En indien men niet sterft, heeft het arsenicum sowieso al blijvende letsels tot gevolg. De slachtoffers van de arsenicumvergiftiging hebben een helse pijn moeten doorstaan en hebben enorm hard afgezien. Het vergif is daarnaast ook heel moeilijk op te sporen en in die tijd lapten de artsen de verplichting voor de lijkschouwing ook gewoon aan hun laars.
In de Verenigde Staten liep er een zaak met opvallend veel gelijkenissen met de zaak van de Goeie Mie. Blanche Taylor Moore pleegde in 1986 en 1989 een drietal moorden waarbij ze onder andere haar vader en haar echtgenoot heeft vergiftigd, ook met arsenicum. In 1990 werd ze door een jury veroordeeld tot de doodstraf en ze zit nu nog altijd op de dodenrij. Het is dus duidelijk dat de Goeie Mie andere mensen heeft geïnspireerd, namelijk gewone mensen die monsters blijken te zijn. De zaak van Maria Swanenburg was in 1883 zeer ophefmakend. 2 jaar later kwam het tot een proces in Den Haag. Daar werd ze uitgebreid ondervraagd, maar werd er ook iets meer duidelijk over haar motief. Wat was de reden dat deze gewone vrouw zich ontpopte tot een waar monster? Koppen sprak met professor Christophe van Keer, docent psychologie aan de Universiteit van Gent. In 2007 schreef hij een doctoraatscriptie over Maria Swanenburg en haar mogelijke motieven. In de zaak rond Goeie Mie kwamen een aantal motieven aan het licht. Eerst en vooral bleek haar dadelijkse drijfveer in de eerste plaats geld te zijn. Voor de vergiftiging liet ze haar potentiële slachtoffers eerst een begrafenisverzekering afsluiten, waarbij zij als begunstigde de winst van zou opstrijken. Vreemd genoeg bleek gedurende het proces in 1885 dat Maria Swanenburg niets had gedaan met het geld dat ze van al haar slachtoffers had geïnd. Ook haar man had geen weet van het vele geld. Waarom deed ze dan niets met het geld? Een mogelijke verklaring hiervoor zou kunnen zijn dat ze zich door de geldsom een stuk zekerder voelde in haar leven. Ze was immers sinds haar jeugd opgegroeid in armoede. Door de hele kwestie van verzekeringen kwam er toch een duidelijke voorbedachtheid in haar daden naar voren. Dan is er de kwestie van de moorden in haar nabije levenssfeer. Ze beperkte zich niet tot oude vrouwtjes in het rusthuis waar ze werkte, maar moorde ook een heel groot deel van haar schoonfamilie, buren en kennissen uit. Het is mogelijk dat ze zich bedreigd voelde door bepaalde personen in haar omgeving en ze daarom uit de weg ruimde. Zo legde Maria zelf tijdens haar proces uit dat ze de heer Frankenhuizen, een van haar slachtoffers, slechts ziek had willen maken omdat hij zijn vrouw bedroog en haar oneerbare voorstellen had gedaan. Mogelijk voelde ze zich op dat vlak een soort vrijschutter die personen die anderen onrecht aandeden uit de weg wou ruimen. Vreemd genoeg was wel dat ook moeder en dochter Frankenhuizen eraan moesten geloven. Misschien kon Goeie Mie het niet over haar hart krijgen om het gezin uiteen te drukken. Er waren vragen over haar toerekeningsvatbaarheid bij het plegen van de moorden. De verdediging was ervan overtuigd van een psychische anomalie, een aangeboren mentale afwijking. 2 artsen die haar onderzochten konden geen sporen vinden van een of andere geestestoornis en aldus was Maria bij haar volle verstand wanneer ze de moorden pleegde. Haar koelbloedigheid en voorbedachtheid werd nog eens versterkt door het feit dat ze door getuigen vaak aan het doodsbed van haar slachtoffers werd gezien om hen zogezegd te verzorgen. Dus we kunnen besluiten dat uit verschillende motieven toch het meest waarschijnlijke het vergaren van de verzekeringspremies is. Het geld gaf haar waarschijnlijk een gevoel van geborgenheid, iets wat haar mentaal labiel maakte vanaf haar jeugd. Toch was er geen sprake van ontoerekeningsvatbaarheid, want als we de systematiek van haar daden en de lange duur bekijken, kunnen we niet besluiten dat ze voor een moment de controle over haar zinnen verloor. Ze werd het type voorbeeld van een koelbloedige moordenares. Bijzonder gewikst, maar ongewoon vreed voor haar slachtoffers. Maria Catharina Swanenburg werd op 1 mei 1885 door het strafhof van Den Haag schuldig verklaard aan minstens 3 moorden en veroordeeld tot levenslange tuchthuisstraf. Stil voor zich uitstarend en al huilend bleef ze na deze uitspraak voorovergebogen zitten. Haar echtgenoot liet zich van haar scheiden en hertrouwde. Ook haar kinderen en kleinkinderen zag ze nooit weer. En in 1915 stierf de massamoordenares, op 75-jarige leeftijd, eenzaam en alleen in de gevangenis te Gorinchem. De zaak Goeie Mie kreeg veel publieke belangstelling in binnen- en buitenland. En geldt nog steeds als een van de meest sensationele gebeurtenissen uit de Nederlandse geschiedenis. Door deze zaak werden er ook enkele wantoestanden aangeklaagd. Bijvoorbeeld het feit dat dodelijk gif zonder enig probleem verkrijgbaar was in de handel.
Ook opvallend aan dit proces was de grote belangstelling aan psychische en psychologische aspecten. Dit proces was het begin voor een lange geschiedenis van psychologische profiling. In deze tijd kunnen wij ons absoluut geen proces meer voorstellen zonder dat de verdachte is onderzocht door psychologen. Zo, dit was Koppen voor vanavond. We hopen dat u ervan heeft genoten. We zien u graag volgende week terug voor een nieuwe reportage. Nog een hele fijne avond hier bij 1.